Mokerheide. Als men denkt aan Limburgse heuvels, dan denkt men massaal aan het zuiden. Maar ook in het uiterste noorden zijn ze te vinden. Vandaag zijn we op de Mokerheide, in het meest noordelijke puntje van Limburg. Deze hoogteverschillen maken deel uit van de Nijmeegse stuwwal. De stuwwal is ontstaan in de ijstijd. Door de grote gletsjers waar Nederland toen mee bedekt was, werd heel veel grond meegevoerd. Dit resulteerde in heuvels van aanvankelijk wel 200 meter hoog. Maar met het uiteindelijke wegsmelten van het ijs werden ook de heuvels aanzienlijk lager. Het smeltwater zorgde voor erosie, waardoor de hoogste heuvels niet meer hoger werden dan zo'n 90 meter. In het begin van onze jaartelling waren de Romeinen de baas in dit gebied. Hier staat, of stond, een Romeinse wachttoren uit de 3e eeuw na Christus. Vanuit de wachttoren konden de Romeinen hun nederzetting van Valkhof en Kuik zien liggen. De Mokerheide is vooral bekend om de veldslag in 1574. Het Nederlandse leger vocht onder leiding van Lodewijk en Hendrik van Nassau tegen de Spanjaarden. Helaas sneuvelden beide broers van Willem van Oranje tezamen met 3000 Nederlandse soldaten. De Spanjaarden wonnen deze slag. In de 17e eeuw is de Mokerheide wederom van strategisch belang. Op twee plaatsen zijn hier schansen uit die periode gevonden. Dat is een verdedigingswerk. Een schans heeft een omvang van ongeveer 70 bij 70 meter. Misschien zijn die schansen wel gebouwd om de bokkenrijders in de gaten te houden. Want zij reden op hun bokken in de 18e eeuw eenmaal per jaar naar de Mokerheide, naar hun meester de duivel. Maar ook tijdens de Tweede Wereldoorlog was het hier onrustig. De Mokerheide was namelijk een van de landingsplaatsen van de parachutisten bij Operation Market Garden. Het verliezen van die slag had tot gevolg dat het gebied nog een half jaar in de frontlinie kwam te liggen. Maar nu is het er rustig en komen mensen massaal naar de Mokerheide voor een lekkere wandeling. En niet geheel onterecht, want het is hier prachtig, al moet je geen hoogtevrees hebben.